Welkom bij naar Chill React. En ik ben Hieke. Ik ben Marije. En Joet geven wij een Would You Rather dan. Dus wat heeft nou lever? Is dat ook klikvaar? Ja. Nou, dan gaan we voor de eerste vraag. Dus, zoest nou alles jongen was sized of altijd in slow motion bewegen? Ik denk alles jongen. Alles Dat jongen? was heel traag. Nou, maar als het in slow motion beweegt is het wel weer cool voor de camera. Dat wel. Maar dan zou ik zeggen, als het altijd in slow motion beweegt, hoe beweegt het dan? Stel, er zit in een rolstoel en iemand die troot die, dan beweegt ze nou net, maar dan zit ze wel bijvoorbeeld in een rolstoel. Ja, Dus dan is het wel snel, want ja, dat beweegt ze net. dat wel. Dus wat heeft dan lever? Altijd jongen, dus dan best in de supermarkt. Iemand vraagt die om die bon en Ja, dan... dat denk ik. Ja! Slow motion. Maar als jongen, ze zegt net wat voor jongen. Dus ik is ik rappen. Dat kan ik. Of, daar heeft ook altijd in nummers dat ze echt normaal praten in de nummers. Dus Maar ik dat is zou dan echt net op zich wel zeggen jongen, Ja. trouwens. Het zoekt zich beide keer. Ja. Ja. Zullen we voor jongen? Ik heb voor jongen. Ik ja, voor jongen. Dan gaan wij naar de volgende. Altijd maar te proesten of altijd hikken. Dus hij is eigenlijk altijd te hikken, maar ze altijd proesten. Dan zoek ik eigenlijk altijd te hikken. Ik proest. Wel, proesten is je had de hele tijd. Ja, ik weet net hikker, ja. Ik weet net als het 15. Heel tier. Nee, maar wat is irritanter, een hik of een Oh. proest? Ja, dan proest het. Ja, Ja. dus de heet is hoe ze heet. Een hik die zit altijd nog een paar seconden Dat is tussen het tro. beste. Ja. Proest het soms ook wel eens, maar dan zit misschien max 3 seconden en een hik en soms ook nog 20 seconden weer in je komen. Ja, dat is wel zo. Dan is proesten erger. Ja, ik zou hikken. Ja. Ja? Ja. Alle dagen patat eten of nooit meer patat eten. Dan zoek ik steeds nooit meer patat eten, Ja, want ik ben ik net zo dol op patat. Ja, ik vind het wel lekker, maar altijd patat eten is echt net echt lekker. Alle dagen, het is zoek meer van, ik hou Het net is zo echt van net patat. Nee, maar ik hou ook net Ja. van patat, dus dan, jij moet maar leven dan pizza, dan patat. Dus dan nooit meer patat. Ja, nooit. Dan maar bij de snackbar alleen maar frikandel en kroket. Ja, weet je, dat maakt me net zo zwaar genoeg. Nee, ja. Nooit meer, patat. ja, nooit meer patat. Alle oren het loert van de koekoeksklok maatje of altijd blaffen als een onderin zo wat. Oh, dan mag altijd blaffen, dus als een Ja. hoesje is. Of alle oren het geloerd van de koekoeksklok maatje. Ik denk altijd blaf als een hoesje of erin. Dat doe ik soms een woord maar weer hoe woef. Ja, ik ren soms, maar ik zou eigenlijk mensen vaak een hoen. Dus dat is net heel erg voor mij. Nee. Maar ja, als dan wist letterlijk in de klas, maakte ik samen is het koekoek. Ja, precies. Dat zit ik echt gewoon te denken. Nou, ik heb thuis een hoen, dus dan zit ik wel eigenlijk tussen, weet je, woef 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 woef. Ja, Waar is? ik had er geen les van. Nee, dat is niks thuis, of wel? Nee. Hij is thuisdier? Nee. Oh. Ja, de volgende. Verneerd of onbekend deze. Het is beroemd of onbekend. Onbekend. Ja, ik kijk eigenlijk wel. Ik steek je nou wel voor de camera. Ik ben soms nog wel eens herkend dat ik op een stritten ben. Soms heb ik er echt gewoon totaal geen zin in. En dan denk ik zo van, ik wil gewoon liggen even rustig, wil ik even in de stad hier, oké? Ja, dat snap ik. Maar ja, dat is toch echt, als het al echt heel erg beroemd is, dus als je het Jilt is, dat is lekker. Maar dan kies ik onbekend wezen en Jilt verzinnen. Precies. Dus was er aandacht of geen aandacht, dan zoek ik ze geen aandacht. En Geen gewoon lekker aandacht, mijn lekker leven zien, dan ben ik lekker met de honden wandelen, muziekje in, kleer. Precies. Dus onbekend. Ja. Een uur lang geen internet hebben of een uur lang op de groen sliepen. Ja, deze is moeilijk. Ik denk op de groen sliepen. Want Ja. Ze is er net als we op mijn matras mee sliepen of net. Nee, daarom. Dus ook op de groen sliepen in Ierland. Ja, een mooi kersentje erbij, Precies. knuffeltje erbij. Ja, internet is altijd nodig. We leven in 2022. Internet hebben we altijd nodig. Dat is het hele probleem. Ja. Internet is altijd nodig. Ja, de kist Echt net op scholen. zonder. Nee, de kisten nemen meer Nee. zonde. Dus dan maar een uur op de groen sliepen en een uur s'avonds voorbij. En dan laat je maar gewoon lekker in je bed of in een lekkere comfy bed sliepen. Ja. Kist ik zei ze, ik heb in bed. Ik is voor het hele uur lang dus op de groen sliepen. Ik is het sparry voor een bed en dan laat je gewoon een lekker bed. Dat ken ik nog. Dus dan een uur Ja. lang op de grond sliepen. Extreem succesvol wezen of extreem gelukkig binnen. Dus succes gelukkig. Ja, ik eigenlijk. Kijk. Succesvol betekent net heel vaak dat je gelukkig bent. Nee. Dus dan zoek ik ze extreem Gelukkig is gelukkig. wel belangrijk. Als ik gelukkig ben met mijn hoentje en ik zit lekker op een stroom met mijn hoentje of, of ik ben lekker in Boetenlo en wist. Als ik dan gelukkig ben, voel ik fijner dan succesvol. Ja, ik kijk. Altijd kamperen of altijd in een hotel zitten. Hotel. Nee, ik ben wel een Nee, beetje nou. van beide trouwens. Ja, ik hou eigenlijk net echt van kamperen. Ik heb een boord, dus dan... Ja. Nou ja, ik zit dan met mijn ouders op boord, maar
kamperen. Eigenlijk gewoon een hotel. Maar ja, hij is lekker Ja. bed. Iedereen, hij hoeft geen zwarte maatje die bed wordt opmakken. Nee, Dat wordt gewoon precies. elke keer als sportpist, dan wordt het op 10. In het hotel. Ja. Gezellig in het hotel. Altijd crazy kleren dragen of altijd in de pyjama naar het werk. Sowieso pyjama. Is lekker comfortabel. Ja, gewoon in mijn pyjama. Ik wil je bed. Dit is al een soort van pyjama stof. Ik zou gewoon in Ja. mijn pyjama naar het werk gaan, hè? Ik ken een pyjama, een mooi uitzien. Dus dan is het eigenlijk wel net. Volgens mij heb ik al eens een keer op livestreams gewoon in mijn pyjama zitten trouwens. Zo ken ik dat niet. Ik gewoon in mijn pyjama zitten en ik zou op streams. Dat wien de vragen alweer. Nou jongens, dit wie weer de Chill React. Misschien heb je mij wel weer zo'n wilt u redden vragen voor u. Zet ze ons dan lekker in de reacties. Ik zou zeggen, jou een likeie. Abonneer even lekker op Chill. En dan zien we je in de volgende video. En jongens, Doei doei! doei doei!